Vanavond moest Power landskampioen Spirou Charleroi in de ogen kijken. Loodzwaar dus, maar de Vlassers wilden hun entree in de nieuwe baskettempel, de Schelp, niet missen. Wevelgem start knap en is duidelijk van plan zijn huid duur te verkopen. De Wilde mag eerst het scorebord in beweging zetten met enkele driepunters, maar ook de combinaties van de Groenhemden slagen aardig. Kijk naar de knappe actie Miller-Hodge, Dugan mag afronden. Zowel offensief als defensief is Wevelgem een echt powerteam dat enthousiast voor meer dan weerwerk zorgt tegen een toch wel verrassend Charleroi. Dugan na een assist van Hodge, 16-10. Foutenlast dwingt de thuisploeg tot talrijke wissels en dat bevordert de cohesie niet. Met nog 4 minuten te gaan in de eerste speelhelft straft Charleroi 2 Wevelgemse misverstanden af. Een ommekeer lijkt in de maak, het staat 23-30. De landskampioen speelt het cool, laat de Wevelgemse furie rustig overwaaien en vooral in de ingevallen Goedhals vindt Ilisma een scorende bondgenoot. Het Waalse raderwerk rendeert, Tas knap naar Morten en Beusaert rondaf. We rusten bij 27-34. In de tweede helft begaat Charleroi de fout nu al de schaapjes op het droge te wanen. Wevelgem bijt van zich af en dicht via Dugan met een knappe dribbel de kloof tot 44-46. Twee bevliegingen van het ene Rasmussen zetten de Schelp in lichter laaien. En, veel belangrijker, met nog maar eens een driepunter brengt die power weer aan de leiding. Het staat 57-51. Donald Hodge moet dan na een domme vijfde fout naar de kant. Spoedberaad bij Power dat daardoor even van zijn melk raakt. Ilisma profiteert en brengt Charleroi op 59-55. Maar als diezelfde Ilisma faalt van op de vrije worplijn en Gardner aan de overkant de klus wel klaart, kan het feest beginnen. 64-58 is de eindstand. Het smaakt zoet om de scalp van de landskampioen veroverd te hebben. Dus in Wevelgem voor het tweede opeenvolgende seizoen is Wevelgem dus het zwarte beest van de landskampioen. De vreugde bij de Vlassers was na de wedstrijd dan ook bijzonder groot. Luister maar naar een uitgelaten Wouter de Wilde. Wouter de Wilde, proficiat. De landskampioen die struikelt in de Schelp, dat was niet direct verwacht. Wel nee, het was niet onmiddellijk verwacht, maar het is altijd leuk meegenomen natuurlijk. We wisten wel na de wedstrijd van Brussels dat we meer in staat hadden dan we laten zien hebben daar in Brussels. Dus we waren enkel een beetje op revanche. We waren op revanche gesteld en hebben vandaag een Schelp gedaan. Een prachtige zaal, prachtige accommodatie. We danken de stad Wevelgem daar ook voor. De talrijke mensen die zijn opgekomen vandaag, de enorme steun die we gehad hebben. Blijf komen alstublieft, fantastisch. Volgende week? Ja, volgende week hebben we een zeer moeilijke opdracht, moeten we naar Hout halen. Dat is het doodverde degradatiekandidaat. Dus we zullen 2 keer op ons stellen moeten letten om daar ook, zoals in Brussel, niet in onder te gaan. We zullen op ons hoede zijn en we zullen ons feestje tot vanavond beperken en vanaf maandag terug keihard werken om er volgende week terug tegenaan te kunnen gaan. Wouter de Wilde in de roes van...